Dan Vaste Radio. Voor u, voor jou, voor ons allemaal. Come on! Dan Vaste Radio. Sabi! Hola de Spanish Island. Dat is avond PZN hoor, PZN at night. En dan heb ik contact met een oud bankier in Suriname, meneer Jim Boussai, econoom, bankier. Het gaat niet zo goed in Suriname, er is een wet aangenomen en de bankiersvereniging staat op hun achterste poot. Meneer Boussai, waarom zijn de bankiers boos? De bankiers zijn boos omdat het concept dat naar hun was gestuurd voor commentariering. En ook de VSB is boos, de Vereniging van Werkgevers, omdat het concept dat gestuurd was naar hun voor commentaar, dat concept helemaal niet is gebruikt in de assemblee. In de assemblee is namelijk een heel ander document gebruikt, dat helemaal niet ter becommentariëring is gestuurd naar de banken. Dus de banken zeggen dat ze het helemaal niet eens zijn met het document dat is aangenomen. 1. Het werkt niet. Het gaat niet leiden tot een verlaging van de wisselkoers. 2. Het gaat leiden tot een heleboel chaos. En er zitten een heleboel tegenstrijdigheden in die wet, waardoor het onuitvoerbaar is. Dus zowel de bankiers als de Vereniging Surinaams Bedrijfsleven, die hebben een beroep gedaan op de president om de wet niet af te kondigen. Er zou vandaag een bespreking zijn bij de president, maar die is op verzoek van de president uitgesteld naar morgen. Dus we wachten af dat gesprek en de stappen die de banken gaan doen. De banken wilden eigenlijk morgen hun deuren niet open doen vanwege de vele onzekerheden die er zijn, ook voor hun. Want er is bijvoorbeeld gezegd dat alle overeenkomsten in vreemde valuta, dat die in SRD moeten gaan. Wel, dat kunnen de banken niet doen. Er is ook bijvoorbeeld veel te weinig Surinaamse funding beschikbaar om die omzetting van valutakredieten naar SRD te doen. Tegen een koers waarvan je kan afvragen hoe is die tot stand te komen. Dus dat is de boosheid van de bankiers, omdat het document dat is aangenomen onwerkbaar is en schadelijk en chaos gaat veroorzaken. En zou u een paar punten kunnen noemen wat in het origineel document stond en wat nu veranderd is? Kort. Dat weet ik niet exact. Zij zeggen er waren in het origineel document wat punten die zouden leiden tot een betere ordening van de valutamarkt en regulering van de positie van cambio's. Maar er is eigenlijk een heel ander document aangenomen. Ook de oppositie heeft hierop gewezen hoor. Want de procedure om een nieuwe wet aan te nemen is heel anders dan de procedure bij de amendering van een document, heb ik begrepen. Deze wet gaat heel erg ver. Bevoegdheden van de centrale bank worden ook anders. Er komt een vreemde unit erbij die allerlei controles kan uitoefenen. Dus de banken zijn helemaal niet happy met deze wet en de zaken die daarin genoemd zijn. Ze zijn niet happy. Wat gaan die banken doen? Zij hebben gevraagd aan de president om het in elk geval niet aan te kondigen, de wet. En zij hebben gezegd, luister, laten we die exercitie opnieuw doen. Stuur wat je wilt doen ter becommentariëren naar relevante stakeholders en zet het proces weer in. Maar de regering staat in een moeilijk parket, omdat dit gelegenheidswetgeving is. Het heeft te maken met de verkiezingen die over 2 maanden plaatsvinden. De regering die is in paniek door die koersstijging, door het wanbeleid. En zij probeert door een administratieve maatregel
zogenaamd te bereiken dat de koers omlaag gaat, waarbij ze aan de gemeenschap, de kleine man, wil laten zien, kijk, we hebben wel wat gedaan om die koers in te dammen. Maar het instrument werkt niet. Wat nodig is, is een beleidsombuiging. Daar hebben de bankiers ook op gewezen. Je moet het fiscaal en het monetair beleid, het beleid op het gebied van de overheidsfinanciën en die monetaire financiering, dat moet je stoppen, dat moet je aanpakken. En dan krijg je een stabiele wisselkoers. Niet door zo'n exercitie. Want wat je gaat krijgen is dat de hele vriendenvaluta-markt ondergronds gaat. De koers gaat omhoog. Handelaren die gaan vanwege allerlei risico's geen goederen meer binnenbrengen. Er gaat schaarste ontstaan. Maar weet je, al deze effecten gaan na de verkiezingen spelen. En de NDP, de regerende partij, die denkt extreem kort op korte termijn. Ze moeten die verkiezingen winnen, kosten wat kost en de belangen zijn groot. U moet dat handelen in dit kader beschouwen. In het kader van de verkiezingen om het te winnen en zogenaamd te laten zien dat er iets wordt gedaan voor de kleine man. Maar je krijgt een complete chaos in de Surinaamse economie. Een compleet verlies van vertrouwen. Schaarstes, lege schappen en een enorme stijging van de wisselkoers. Ja. Het is de bedoeling, die initiatiefnemers die zeggen tegen mij van dit gaat ervoor zorgen dat de koers naar beneden gaat. Absoluut niet, meneer Dingen. Kijk, doel en middel moeten in overeenstemming zijn met elkaar. Als ik een bord soep voor u neus zet, moet ik u een lepel geven om het te eten en niet een vork. Dit ding is een vork. Geven om een bordje soep te eten, ouwe. Nee, helemaal niet. Dus, helemaal niet. Dus wat die NDP'ers mij hier vertellen op dezezelfde middag, is niet waar? Het is een leugen. De NDP bedient zich, dat is hun handelsmerk, komt van leugens. En ze hebben zo'n schrijnend gebrek aan kader. Ze snappen niet hoe economische processen werken. En keer op keer brengen ze dit land in ellende. Elke keer als ze aan de macht zijn, is er een financiële crisis. Ze leren het niet, maar ze hebben geen kader. Mm-hmm. Absoluut ja. niet. Ja, maar ik denk, meneer Boussaint, er waren zoveel verschillende koers. Je had de centrale bankkoers, Tjotelau-koers, Cambio-koers. En nu is er maar één koers volgens de nieuwe wet. Dat is toch wat wij allemaal willen? Dat klopt, maar een evenwichtige koers die de reële schaarste verhoudingen weergeeft. En dat is geen 57. Door het overheidsuitgavenbeleid en de monetaire financiering ligt de koers eerder boven de 10. En het is niet gestabiliseerd, want die overheidsuitgaven gaan door, de monetaire financiering gaan door. En deze week, en ik heb het bestempeld als crimineel, werd duidelijk dat de afgelopen 4 maanden er geen geld was. Er alle geld was gebruikt. De lening, de limiet van de kredietlijn bij de centrale bank was vol. Weet u wat ze hebben gedaan? Ze hebben voorschotten opgenomen bij IM Gold. Die IM Gold in de toekomst moest betalen. Mm-hmm. De afgelopen 4 maanden volgens assembleelid Kayadin 2,2 miljard. Het bedrag lijkt maar de hoge kant. Maar de minister van Financiën heeft het niet ontkend. Ik vind het schandalig, hè. Omdat de huidige consumptie wordt betaald uit toekomstige opbrengsten. En erger nog, als er een nieuwe regering komt die orde op zaken wil stellen, heeft die geen geld. Want alle geld is vooraf opgenomen, verpand. Ik vind dit de tactiek van de verschroeide aarde. Maar laat dat verkiezen, dus bij bron à la bron. Maar ik zeg, Suriname gaat kapot op zo'n manier. Na mij de zonnevloed, zegt u. Correct, ja, dat is niet goed toch. We kunnen elkaar bevechten, maar ons huis Suriname mag eigenlijk daar niet onder lijden. Als we Taiwan onze kan vinden, maar we kunnen ook onze, toch? Nee. Want wat we kunnen talibina onze. Ja. Dat is wat ik wil zeggen. Ja. En die prijs in de winkel dan? Ik bedoel, ja, zullen wij merken? Gaan die prijzen veranderen in de winkel?
Dus je gaat een vervelende situatie krijgen. Laat me u schetsen. Kijk, stel iemand brengt iets binnen voor $1. De koers is 14. Dus die man zijn kostprijs is 14. En hij wil een winstmarge maken van 20. Dus zijn kostprijs gaat zijn, zijn verkoopprijs gaat zijn 17, toch? Als in, volgens deze wet die omrekeningskoers moet zijn 57 plus 20% gaat het 9 moeten zijn. Er is prijscontrole. Hij gaat zeggen, meneer, uw prijs moet 9 zijn. Die man gaat zeggen, nee, mijn prijs moet 17 zijn. Wat gaat gebeuren? Hij gaat die goederen in beslag nemen. Wat ga je vervolgens krijgen? Handelaren gaan zeggen, in zo'n situatie kan ik niet met winst opereren. Ik breng niks binnen. Er komt schaarste, lege schappen in de winkels. Eén grote ruzie gaat er ontstaan. Dat is de realiteit waar men tegenaan kijkt. De NDP'ers hebben dat ook aangevoerd. Het ministerie van Handel en Industrie moet een basis hebben, een leidraad om te kunnen interveneren. Ze hebben die nu, maar ze hebben een verkeerde basis. En ik zeg u, een heleboel mensen gaan dan zeggen, dan breng ik niks meer binnen. Dan heb ik geen verlies, geen ruzie, maar de consequentie is wel forse schaarste. Meneer Benda zei net tegen mij van, als er niet oppas komt er met deze wet, is de kans groot dat er een bankrun komt. Ziet u dat gebeuren? Nee, omdat de banken, als je valuta gaat opnemen, gaan de banken zeggen, wat gaat u ermee doen? En als je die valuta opneemt, kan je er eigenlijk niet veel mee doen. Je kan het niet aan de cambio verkopen, et cetera. Dus ik denk niet dat gaat ontstaan. Wat je gaat krijgen is een stukje kapitaalvlucht. Hè. Mensen gaan opdracht geven, boek mijn geld over naar het buitenland, want dat is nog open. En ik denk dat deze maatregelen passen in een kader. Namelijk meer controle krijgen over de valutamarkt. Dat gaat wantrouwen geven. Ik ben bang dat er een enorme kapitaalvlucht komt uit Suriname. Dat mensen zeggen, luister, ik parkeer mijn geld in het buitenland. De volgende stap die ik verwacht, is dat men gaat zeggen dat ingezetenen geen rekeningen meer mogen hebben in het buitenland. Want dat mag nou wel, hè. En overmaken van je rekening in Suriname naar je rekening in het buitenland, dat is toegestaan zonder vergunning van de deviezencommissie. Ik denk dat die liberalisatie ook op termijn wordt teruggedraaid. Okay, dus, en dat is angstig. Ja, dus het is digitale bankrun dus, in plaats van wat wij... Je gaat dat krijgen dat men verzoeken gaat doen op grote schaal om overmakingen te doen naar het buitenland. Maar waarom zou ik de bank moeten uitleggen waarvoor ik valuta nodig heb als het mijn eigen valuta is die ik daar ooit gebracht heb? Ja, dus... Ik weet het niet hoor, er is veel onduidelijkheid. Eigenlijk wil men eigenlijk het bezit van contante valuta illegaal gaan maken. Ja, en dat gaat lukken? Ik denk het niet. Je gaat een goed florerende zwarte markt krijgen. Kijk, we zijn het erover eens dat er meer giraal moet worden gewerkt. Dat ondersteunen wij. Maar dit is niet het middel om het op deze manier te doen. Het is ook niet het moment. En weet je, ik denk dat men dit heel bewust heeft gepland. Hè? Daarom is die staatsolieobligatie ook 2 maanden naar voren geschoven qua vervaldatum. Want als dit zo zou blijven, in mei zouden een heleboel mensen niet inschrijven. U weet toch dat die staatsolieobligatie de vervaldatum met 2 maanden naar voren is geschoven. Ja, ja. En precies op het moment dat de storting moest zijn geweest, precies op dit moment komen we met deze wetgeving. Eigenlijk zou je ook kritiek kunnen leveren op staatsolie dat ze zich laten lenen voor deze noodhulp. Wat heeft staatsolie gedaan? Ze hebben alleen maar hun obligatie naar voren geschoven. Ja, ze hebben wat niet gemaakt, dat er een nieuwe wet komt op... Nee, maar ik denk dat er overleg is geweest. Want waarom moet je dat doen? Zonder goede argumentatie met 2 maanden naar voren schuiven? Want als het
Als het was gebleven op 25 mei, ik kan u zeggen dat een heleboel mensen niet zouden inschrijven. Want daar is toch ook een duidelijkheid over, toch? Ja. Je hebt ingeschreven op je staatsolieobligatie. Krijg je dollars uitgekeerd? Kan je dollars opnemen? Een heleboel vragen. Ik weet het ook niet precies. Ja. Dus, iemand zei net ook hoor, de Centrale Bank van Suriname failliet is. De Suriname, ja. De Centrale Bank van Suriname. Ja, de Centrale Bank, u weet, ze hebben al bijna vijf jaren geen jaarverslagen gepresenteerd. Ja. Er is in de afgelopen jaren, vooral in 2015, 16, 17, zijn er forse wisselkoersverliezen geleden door de Centrale Bank. Vanwege contracten die Governor Hoefdraad destijds heeft gemaakt, waarbij hij de koers heeft vastgepind. En de verliezen waren 1,2 miljard. En die hebben het eigen vermogen van de Centrale Bank negatief gemaakt. Meer dan 600 miljoen negatief. De Centrale Bank heeft op dit moment een zwaar negatief eigen vermogen. En de regering doet geen enkele poging om dat te repareren. Vandaar dat men zegt terecht dat de Centrale Bank failliet is. Ze heeft een zwaar negatief eigen vermogen als gevolg van geleden wisselkoersverliezen. Ja. Is er een devaluatie? Als ik dit zo hoor, ik zeg, waarom wordt dat niet officieel bekendgemaakt? Dan weten we toch waar we staan. Dat kan de regering om populistische redenen niet doen. Oh. Omdat als er gedevalueerd wordt, wat gaat het betekenen? De olieprijs gaat omhoog, want die komt op 7,52 binnen. Ja? De basisgoederen die binnenkomen, satin, et cetera, die in die pakketten verdwijnen van de NDP, die gaan plotseling duurder worden. Dus een heleboel dingen die op 7,52 binnenkomen op basis van een wisselkoerssubsidie, die gaan allemaal de lucht in gaan. En voor de verkiezingen is dat natuurlijk dodelijk. Overigens, bij een wisselkoersaanpassing gaat ook de Centrale Bank weer een fors wisselkoersverlies leiden. Er is bijvoorbeeld nu een schuld van 40 miljoen aan de oliemaatschappijen. Die olie is in feite al verkocht. Dus die 40 miljoen gaat tegen 7,52 beschikbaar worden gesteld. Dus stel er wordt gedevalueerd met 50%, mm-hmm, gaat de Centrale Bank een wisselkoersverlies moeten nemen van 50% op deze transactie. $20 miljoen maal de nieuwe koers. Ja. Meer dan 100 miljoen. Weet je, dus er is zo'n financiële chaos in Suriname. Het is ongelooflijk, meneer Pinas. En het doet me pijn dat Surinamers bewust dit land om politiek gewin, kortlopend politiek gewin, zo grondig kapot maken. En de mogelijkheden ontnemen aan mensen die dit willen corrigeren door voorschotten op te nemen en alle toekomstige cashflow te verpanden. Het is meer dan crimineel, meneer Pinas. Dat is het juiste woord. Crimineel is het juiste woord wat u gebruikt. Meer dan crimineel. Meer dan crimineel. Meer dan crimineel. Ja. Er is geen instantie of ik zeg partijen die iets hier aandoet, die tegen optreedt. Ja, maar weet je, de NDP-coalitie heeft zo'n oppermacht. Uh-huh. Ze hebben 26 zetels in de coalitie. Ze doen wat ze willen. Ze luisteren naar niemand. Ik zei je al, die partij heeft geen kader. Ze hebben geen economisch kader. Hun top-economen zijn Amsat Abdul, Waidu. Dat soort mensen. Geen enkele gezaghebbende econoom hebben ze in hun midden. Dus ze doen allerlei domme dingen om politiek gewin. Ja, ja. Want dit heeft iemand op een ochtend of op een avond bedacht van, we gaan een wet maken, valutawet en orden in valutasector heet het. Ja, ja, ja. En weet je, de president heeft ook weinig verstand van economie. Dus ze belazeren bij het leven. Weet je, een top-econoom heeft gisteren gezegd aan mij, weet je Jim, de NDP gaat de verkiezingen verliezen. En als we daaraan twijfelden, is dit de nekslag voor de partij. Eigenlijk moet iemand Boutersen dat zo snel mogelijk vertellen. Als je dit ding afkondigt,
weet je zeker dat je niet eens mee hoeft te doen met die verkiezingen. Dan gaat hij misschien beseffen wat voor ernstige nonsens er aan de hand is. Nee, sterker nog, voordat die wet naar die assemblee gaat, is het met Bouten zo uitvoerig besproken, toch? Van iets wat ja, maar hij heeft geen overzicht. Hij heeft geen overzicht. Hij begrijpt economische dingen niet. Ja, hij moet dat persoonlijk gezegd. Ja, ja. Dat hij moet zeggen, Jim, economie is voor mij adaptabra. En ik denk dat hij dat eerlijk was. Toen hij me dat zei. Aha. Maar je hoeft het niet te begrijpen. Ik begrijp het ook niet. Maar dan praat ik met een x-aantal economen, toch? Dan heb ik een beeld. Ja, maar ze belazeren bij het leven. Minister Hoefdraad voorop. En onze president is een simpele man. Hij houdt niet van juju. Dus wat gebeurt er? De minister van Financiën definieert het vraagstuk heel eenvoudig voor hem. En zegt hem, heren, nou, als je die knop hier drukt, gaat het goed komen. Dan zegt Boutersen, nou, je grap. En man dacht, nou, druk een knop, dat is juist. En dan wordt die knop gedrukt. Zo gebeurt, zo wordt beleid in Suriname gemaakt. Topbeleid. Ja, ja. Maar het werkt zo niet. Het werkt zo niet. Je hebt een knop, hè. Het is triest. Maar zoals je nu praat, heb ik bijna te doen met Boutersen. Ja. Hij verliest controle ook, hè. Die man is al zo oud, dat heel ding... weet je, ik denk dat Boudersen helemaal niet happy is in de politiek. Maar hij moet erin zijn voor een stukje zelfbescherming. Hmm. Amal op een pussy, amal op een auntie, amal op een sunny. Mm-hmm. Ik weet niet eens of hij erg gelukkig is in de politiek, hoor. Ik denk het ook. Ja. Maar ik denk van, ja, het gaat niet meer om machtsbehoud, maar om lijfsbehoud. Mogelijkerwijs is dat het geval, ja. Kunnen jullie maar geen gratie verlenen bij voorbaat, voordat de verkiezingen gaan van wat er ook gebeurt? Ik denk dat de samenleving zo ver is om gratie te verlenen. Maar dan moet hij ook zeggen, samenleving, ik ben fout geweest. Ik bied jullie mijn verontschuldigingen aan. Mm-hmm. En ik hecht daar ook consequenties aan. Met name dat ik uit de politiek terugtreed, noem maar op. Dan zegt dus het Surinaamse volk, we hebben een deal. Jij treedt terug. En weet je, hij kan nog een rol vervullen in het gezond maken van de Surinaamse economie. Door zijn achterban en zijn politieke vrienden op te roepen. Om nu eens eindelijk mee te werken. Om de belangen van dit land, de ontwikkeling van Suriname te ondersteunen. Dus hij zou zelf een goede rol kunnen vervullen. Weet je, en er is een commissie, de bisschop zit ook daarin, die dit proces zou kunnen begeleiden, dat amnestieproces. Maar amnestie werkt aan twee kanten. Je moet schuld bekennen, je moet boete bekennen, treed terug. En ga je nou misschien op je oude dag een keer eens goed inzetten voor dit land. Want we hebben 40 jaar een avontuur gehad. En het avontuur is ons land buitengewoon slecht verlopen. Ja. Nee, misschien moeten we daarop inzetten, meneer Boussa. Ik wil u bedanken voor uw toelichting. Ik wens u een mooie dag verder. Graag gedaan. En kijk naar uw app. Ik stuur die krantenberichten. Ja? Thank you. Hartelijk dank. Dank u. Standvaste Radio. Voor u, voor jou, voor ons allemaal. Come on! Standvaste Radio. Sabi, sabi.